De musical De Klokkenluider van de Notre Dame bracht deze week een bezoek aan de Schouwburg. Voor de 20-jarige Monique Linders, afkomstig uit Venray, een speciaal moment om hier in haar thuisplaats op de planken te staan. Ja, superleuk. Ik had er zoveel zin in. Echt, vind ik zo leuk om voor mensen uit Venray dit een keer te mogen doen. Dit is heel anders dan anders, zeg maar. De andere dingen, meestal danste ik hier. En nu heb ik ook het spel en het zang erin, zeg maar. Wat het anders maakt. En ik weet niet, ik vind het heel moeilijk om te zeggen. Voor mij, soms als ik op het podium sta, dan zit ik er zo in en dan weet ik niet meer goed hoe het gaat. Dus ik hoop dat iedereen ervan genoten heeft en dat ze er in ieder geval een leuke show vonden. En volgens mij was het helemaal prima, maar we moeten even afwachten wat de rest ervan vindt. Het verhaal van de Franse schrijver Victor Hugo is al bijna 2 eeuwen oud. De film die Disney hierover maakte bestaat al 20 jaar en nu is dit verhaal, in de tijd dat het thema pesten actueel is, ook in theaters te zien met Monique op de planken. Ik zit op Lucia Martels, dat is een school van performing arts en zij hebben een stage en ze zochten mensen hiervoor en hebben wij allemaal auditie moeten doen en zo heeft Opus One zeg maar uitgekozen wie welke rol mag gaan spelen. Ik speel Clopine en dat is de grote zus van Esmeralda en ook de koningin van de zigeuners. Dus zij is eigenlijk de troepleider van al die zigeuners en ja, echt de koningin. En je bent vriendjes met Phoebus, de legerkapitein. Jij bent ons domein binnengekomen zonder toestemming. Monique zit inmiddels in het laatste jaar van haar hbo-studie en hoopt volgend jaar toegelaten te worden op de prestigieuze toneelschool in Maastricht. Ambities heeft de actrice dus wel. Doelen, ja, echt superveel. Het liefst wil ik zeg maar met mijn eigen muziek optreden. Dus musical is echt waar ik alles mag doen. Maar het liefst wil ik alle 3 afzonderlijk. Dus afzonderlijk zang, afzonderlijk dans en afzonderlijk zeg maar acteren. En dat is echt mijn grote droom. De musical toert nog een kleine maand door het land en zal onder andere nog het Speelhuis in Helmond en de Lievekamp in Os aandoen.